De eerste bewoners binnen deze week verhuizen naar de nieuwe Zwartstudio's onder Hantemerwij in Dokkum. In 2020 is daar begonnen met de bouw van 32 Zwartstudio's. De oude locatie is met de nieuwe locatie net te vergelijken. Dat verschil is enorm. Ze zitten hier in Dokkum op de omloop. Een lidstworken waar ze kamers heen, maar 8 bewoners deelden in een sanitaire unit. Nou, dat is het grootste verschil. Ze hebben al die hun eigen studio, met een eigen grote wc-ruimte erin, grote doucheruimte erin, waar zelfs met een bedbrancard douchenkist. Dus dat is een hele vooruitgang en elke bewoner had dus zijn eigen dom, gewoon op een kamer zelf. En dat is een hele vooruitgang, niet alleen voor de bewoners, maar ook voor degenen die zorg aan moeten. En de meesten die de zorg aan moeten, binnen uit de schroeven met de nieuwe locatie. Ik ben geweldig blij. Je wilt zien hierop wachten voordat we nijbouwen hier. Zien hier zijn we al van, oh jongens, de oude locatie, dat kan echt niet meer. 1 douche op 8 cliënten, hele lietse sliepkamertjes, mensen die een verpleeghuiszorg krijgen, die met rolstoelen in hele snelle gangen. Nou, het wie echt haast net meer te doen. Het personeel had vreselijk goed, de medewerkers hadden vreselijk goed hun best om de gang van zaken goed te houden, maar het wie echt haast net meer te doen. Dus wij zijn echt heel erg blij. In het oude gebouw waar het gebruik maken van een Vescaton apparatuur. Dat wordt in deze nieuwe Zwartstudio's al een krek wat noffelijker qua werkje en de kans op fouten wordt ook lietser. Al met al wordt de zorg dan dus ook beter. Wij hebben namelijk hier een nieuw zorgdemotica-systeem tapost. Dat betekent dat al het werk of alle signalen die de bewoners meekrijgen, of al de meldingen die ze al jou, komt al hier bij de zorg binnen op één smartphone. Die smartphone is dus het heilige middel voor de zorgmedewerkers. Maar daarmee kunnen ze alle bewoners goed in de gaten houden. Ze kunnen uit bed sensoren zitten erin. Als er mensen op een hals of polszender drukken, krijgen ze een melding. Maar als die er in bij de voordeur, waar ze op dat moment even bij kennen, dan kunnen ze zelfs de voordeur er nog mee openen. Dus die smartphone wordt een essentieel onderdeel van het hele zorg. De hele verhuizing wordt coördineren met hulp van een speciaal draaiboek, omdat de verhuizing nogal wat voorten in de ierde had in deze coronatijd. De bewoners moeten nog al even wennen onder het nieuwe verblijf, maar zij zorgen haar de eigen uit. Nou, ik vind het wel mooi, maar heel mooi. Mooi uitzicht en ik kan overal zien.